Als je de kozijnen gaat schilderen, zowel buiten als binnen, dan kan het zijn dat je siliconensporen kunt hebben in je verflaag. En dan is de vraag, moet je dan ook die kwasten weggooien, omdat die sporen waarschijnlijk ook in je kwasten zitten? Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Nou, mijn antwoord daarop zou zijn, ik zou dat niet doen. Waarom zou ik dat niet doen? Ik gebruik namelijk gewoon goede kwasten. En dat zijn de kwasten van Goudhaantje. Deze groene is de Futura kwast van Goudhaantje. Maat nummer 16. Die is voor terpentineverf. En de rode, dit is de Purple kwast. Die is voor watergedragen verven. En deze kwasten, die zijn niet goedkoop. En daarmee bedoel ik want wat is goedkoop? En ze zijn niet goedkoop als je dat vergelijkt met die wegwerpkwasten die je misschien bij een bouwmarkt haalt. Ja, die zijn gemaakt om misschien even 1 keer te gebruiken en weg te gooien. Nou, deze kwasten gebruik ik zo lang mogelijk. En ik weet wel dat meneer Goudhaantje, die wil heel graag dat je zoveel mogelijk verkoopt. Maar wat hij ook wil, is dat je een goede kwast hebt om mooi schilderwerk te leveren. En dat die niet bedoeld zijn om even 1 keer te schilderen en gelijk weg te gooien. Dus je kunt ze gewoon wat langer gebruiken. Maar nu is de vraag, als hier nou siliconensporen in zitten in je kwasten, moet je dan deze weggooien? Nou, ik zelf zou dat niet doen. Ik zou die kwast goed even schoonmaken. Dat kan bijvoorbeeld met tinner. Dan los je eigenlijk alle troep die erin zit, los je daarmee op. En dan schud je de kwast. Ik doe hem altijd zo. Dan schud je deze kwast even in die pot. En let wel, ik ga het nu gewoon duidelijk zeggen, want anders gaan mensen daar misschien wat over zeggen. Doe dit gewoon even buiten. Doe dat niet in je kamertje. Gewoon buiten even goed schoonmaken. En de tinner, waarom gebruik ik liever tinner? Omdat tinner sneller vervlucht. Als je terpentine gebruikt, en misschien ken je dat wel, heb je dat met terpentine helemaal schoongemaakt, denk je, ik heb hem goed uitgeschud en dan ga je schilderen. En dan lekt het zo over je handen, lekt het vaak die verf. Nou, dat heeft te maken omdat die terpentine niet heel snel vervlucht. En dat zit dan nog in je kwast. En als je dan weer verf erbij doet, dan lost dat wat meer op. En dan krijg je die dingen over je handen heen. Dus persoonlijk zelf gebruik ik liever wat tinner. Daarmee los je alles op. En dan schud je de tinner eruit in een potje. Dat vang je natuurlijk op. En dan zul je ook zien dat die tinner die er dan nog in zit, als je de kwast even 5 minuten weglegt, dan vervlucht dat heel snel uit de kwast. En heb je dus ook niet meer dat je je hele handen onder hebt, onder de verf. Nou, dat kun je in ieder geval doen met je kwast. Maar hoe los je dan het probleem op dat je siliconensporen hebt in je ondergrond? Want dat heb je nog steeds erin. Nou, er is in een winkel, kun je daar anti-siliconen druppels voor kopen en die doe je erin. Je hebt daar speciale voor terpentineverf en je hebt speciale voor watergedragen verf. Dus daar moet je even goed naar kijken welke type je nodig hebt, welke verf jij dan gebruikt en dan moet je dus de juiste kopen. Doe je daar een paar druppels in, ik zou zeggen tussen de 5 en de 7 druppels in. Dat doe je er even in en dat ga je goed roeren. En als je dat geroerd hebt, dan zul je ook zien dat die sporen van siliconen worden daarmee opgevangen. En dan kun je dus je ondergrond schilderen. Ik wil je wel adviseren, als je dat doet, of je doet dat met de grondverf, dan kun je daarna misschien weer de boel gaan schuren. Maar ik zou niet te veel gaan schuren, want misschien als die sporen er dus nog in zitten, dan schuur je dat weer kaal. En dan komt dat weer naar boven. Dus normaal gesproken doe ik al wat van die druppels in de grondverf. En daarmee kun je je kozijn gaan schilderen. En als je dat hebt gedaan, dan schuur je misschien heel licht met een schuurpetje. Ik heb hier nog wel eentje liggen. Even kijken, dat zijn van deze schuurpetjes. En dan kun je daarmee heel fijn afschuren. Dat is eigenlijk puur om het te matteren. En dan geef je hem een tweede grondlaag. Of je bent bij het aflakken en je gaat dan aflakken. Doe je dan die druppels ook in je aflakverf? Ik doe dat bijvoorbeeld ook. Ik wil gewoon geen risico hebben. En dan doe ik wat druppeltjes ook nog bij in de aflak. En dan kun je daarmee je kozijnen schilderen. En op die manier kun je dat probleem opvangen. En zul je ook zien dat je kozijnen mooi blijven. Zonder dat er van die siliconen besmetting in zit in je ondergrond. Nou, al deze materie wat ik je uitleg en al deze handige tips, die heb ik ook in mijn PDF e-book geschreven. En er zijn nog veel meer van dit soort problemen die ik in mijn e-book heb geschreven. En mijn e-book kun je dan kopen met de link die hieronder zit in de eerste reactie. Of ga even naar mijn website
onder het kopje merchandise. Ik heb een hele nieuwe website. Als je die nog niet hebt gekeken, ga daar even naartoe. Maar onder het kopje merchandise kun je er naartoe gaan. Dan kun je even mijn pdf bekijken. En je kunt hem kopen voor €6,05. Dat is echt geen geld. Ik krijg heel veel reacties van mensen dat ze zeggen dat ding is veel te goedkoop. Maar ik heb het bewust gedaan zodat jij hem kan kopen. Zodat iedereen met een heel klein budget het kan kopen. En in mijn pdf heb ik heel veel van dit soort problemen uitgelegd. Zodat jij geholpen wordt bij het klussen. Nou, als je nog veel meer wil schilderen en je wil een kozijn schilderen of je wil een deur schilderen, dan heb je gewoon bepaalde stappen nodig. En in de video die je hiernaast uitleg, daar laat ik je zien hoe je een deur kunt schilderen. Dus ga die video bekijken en dan leer je nog veel meer stap voor stap hoe jij een deur mooi kan schilderen. Ik zie je in de video hiernaast. Adios.